Zeg meneer, wil jij misschien ergens in een patatzak te liggen? Oh ja, dan moet je bij uit de hoek zijn, bij Kale Piet. Kale Piet. Maar alleen meneer, dat is toch een naam voor frituurkot. Sta ik er nou om te lachen, jongen? Nee, niks. Geloof jij me soms niet? Allee, heb ik dat gezegd? Maar nee. Allee, Eugène, denk er nou eens na. Kale Piet voor een frituurzak. Nou moet jij mij toch eens uitleggen welke idioot zijn eigen frituurkot Kale Piet gaat noemen. Huh? Aran. Balderik, wat zeg je behoorlijk appetant vandaag, jongen? Oh, ik ben ambetant, meneertje. Ga je zo beginnen? We liggen hier te discussiëren over een frituurkot met de naam Kale Piet. Weet je wat ik denk? Dat jij vanmorgen met een verkeerde been in bed zit gestapt. Nee. Och, laat het maar zitten. Geen dolle dwaas dat je staat en een... Hey, zeg je, Hollander. Wacht je eens even. Ja, ik dacht, ik ga even naar die boot kijken. Het is nu een hele mooie boot. Boot, we hadden het hier over een frietkot, meneer. Weet je nog? Inderdaad. Kijk mannen, jullie wilden mij niet geloven over die frituur van Kale Piet. Maar ik kan jullie één ding vertellen. Kale Piet heeft wel de allerbeste kroketten. Hamburgers, frikandellen en bitterballen. Bitterballen, zegt je? Ja, bitterballen, wat zit dat? Bitterballen zijn bittere ballen, denk ik. Jongens, ga nou even naar Kale Piet en bestel daar wat lekkere frieten.